Op eigen veld behaalden de voetballers van IJsselstein zondagmiddag het kampioenschap in de 4e klasse F. Tijdens de wedstrijd, die van start ging met veel sfeer, rook en confetti, kregen de toeschouwers 4 doelpunten voorgeschoteld. Een ongelukkig eigen doelpunt van Olympia 18 opende de score. Paul Heurissen, Gijs Dings en Dennis Teunissen wisten vervolgens het net voor IJsselstein te vinden. En toen het laatste fluitsignaal klonk, was de ontlading erg groot bij trainer Ruud Jenniskens en topscorer Dennis Teunissen. Vooral heel veel genoten. We hebben ook de hele week gezegd. We hebben de kwaliteit om dit te doen, want dat doen we al meer dan 2 jaar. We scoren gemiddeld 3 keer per wedstrijd. We houden voor mij voor de 15e keer de 0 al vandaag. Dus het vertrouwen in het voetballende gedeelte, ja, dat staat goed. Ja, als je dan kijkt wat er allemaal om je heen gebeurt, dan moet je blij zijn dat je het mee mag maken. En daar moet je van genieten. Dat hebben we optimaal gedaan. Opgelucht. Ja, ja, ik vond dat we eerst even niks weggaven. Lonely man. En ja, de tweede helft meteen na 1 of 2 minuten 1-0. Ik sprak jongens in het veld van hun al, we wisten al dat het klaar was. Dus ja, dan weet je de wedstrijd uit je het voetbal, makkelijk. Ja. Dit kampioenschap betekent ook rechtstreeks de promotie naar de 3e klasse. En daarmee wordt voor IJsselstein een doelstelling behaald. Goed, die ambitie hebben we 4 jaar geleden ook al uitgesproken met elkaar. Dat we in ieder geval het clubrecord willen breken. Die ambitie die blijft ook behoorlijk overeind staan. Ja goed, ik denk dat we daar de kwaliteit ook voor hebben om daar leuk in de middenmoot mee te kunnen ballen. Zonder zorgen met deze groep lekker doorbouwen, daar gaan we ook nog genieten.